some beautiful, beautiful life. Beautiful, beautiful life. Beautiful, beautiful life with you. Eerste punt is binnen. Ja, gelukkig. We zijn van de nul af. We hebben wel twee wedstrijden over gedaan, maar ja, daar ben ik wat tevreden over. Onder moeilijke omstandigheden denk ik wel. Klein veldje, moeilijk met gas en tegenstander ook, die heel fel was. Maar ik denk dat we onze afspraken wel na zijn gekomen. En ja, op basis van de kansverhouding denk ik dat een gelijkspel wel terecht was vandaag. Maar goed, als je hier aankomt, dan weet je eigenlijk al dat het een hele moeilijke wedstrijd wordt. Klein veldje, vervelende wind. Dus wij wisten eigenlijk van tevoren dat het gewoon een knokwedstrijd zou worden. En dat hebben we goed gedaan. Vorige week was het had je natuurlijk ook een andere tegenstander die met iets gesloten verdediging speelde. Vandaag was het wel iets dreigender, maar ik denk dat we met onze kwaliteit voorin toch wel wat meer kunnen laten zien. We moeten wel zorgen dat we voetballend beter gaan worden op de helft van de tegenstander. Waardoor we ook meer kansen en meer gaan scoren. Ja, je acteerde vandaag echt als een slot op de deur. Is dat wat je het liefst doet? Ja, tuurlijk. Met training spreek je dingen af. Weet je, met hoe je gaat lopen, met je andere centrale verdediger. Vorige week was ik misschien nog eventjes zoeken, maar vandaag hadden we echt een duidelijke afspraak. En was de afspraak dat ik de ruimtes dicht zou lopen. En ik denk dat naar behoren is gelukt op een paar kleine momenten na. Er zijn best wel heel veel nieuwe jongens bij. Dus en dit helpt wel in het proces dat we een team aan het worden zijn. Dus je hebt gewoon succes nodig om dat om een beetje te gaan kneden. En vandaag ben ik hartstikke tevreden over de teamprestatie. We lopen nu een tijdje rond bij RKV. Bevalt het je? Ja, zeker. Je bent goed opgevangen. De boys helpen je graag waar nodig. Je kan bij iedereen terecht voor een praatje, drankje, etc. Dus ik heb niks te klagen. Iedereen helpt me top. En ik kan me niks meer mensen.